Weet je, soms hè, heb ik echt goesting om het hier af te bollen, man, en aan de andere kant van de wereld opnieuw te beginnen. En waarom doe je dat dan niet? Omdat het allemaal niet zo simpel is als dat jij denkt. Dat is het wel. Jij maakt het ingewikkeld. Dat heb je altijd gedaan. Zeg, Kim. Die is bi. Wat? Die is biseksueel. Ja. Die probeerde mij binnen te doen. Oh, nee, jong. Ja, serieus. En? Wat houdt u tegen? Zeg, dat is eens kiesde, jong, zeg. Oh, jong. De trioke. Hè? Driehoek. Serieus, of wat? Ja? Oh, jong. Plezant, hè? Da-da-da-da-da.